zeg ik nog Piet Wambijk. Net alles opeten. Zet ik al je zoon op, joh. Mijn hart zo het afspeelt. Lekker. Hé, hey, Romke. Zullen we het bootje varen? Ja, plaak het, Romke. Oh, dat mag. Dat is toch nooit meer op. Zet die maar op, hè? Ja. Zullen we een beetje draaien? Of net? Nee. Oh. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben van de morgen even met de bandjes naar het Driesemerbosk West. En check eens even wat we al hier vonden haar. 2 bijkers zien we. En deze. Lekker. En die kan ik ook pitten. Ja, wie hier nek al volle meer plukt, hè? Hier is toch wel een prutje hoorn. Maar is wil je een pakken, hè? Pak maar in. Maar de oren zullen we bewaren, want mensen zo vanmiddag cakebijtje met suiker. En dan doen we de oren 2 bijkers bovenop een cake. Dat is wel een goed idee voor zaken. Dus zullen we de oren in een bakje maar? Ja, de oren niet maar in. Kunnen we die vanmiddag voor de cakebroeken? Switch het maar in. Goed zo, meid. Deze ben precies. Dan ben ik dat samen nog in andere kraan. Kom goed. Dan switch maar in een bakje. Heb wat voor beestjes zien we in het bos, Sjoen? Hetjes. Hetjes, hè? En grote heel goed. Hele grote hoorn. Mansie, hele grote hoorns, hè? Maar het is die vanmiddag. Ach, zit er nog hier niet? Nee. Zullen we dit erbij? Ja, eet maar op. Ja. Sam scheurt de maag, hè? Oké. En wat zien we hier al in? Pak het er eens even uit. Bladjes. Dat lijkt het boy. Yes, jong. Oh, heel volle ekeltjes in de voen, hè? Oh, zeg ik nog Piet Wambijk. Net alles opeten. Zet ik al je zoon op, joh. Mijn hart zo het afspeelt. Die verhebt me hier het hele bakje leeg, joh. Zo. Wat mooi spul in je voen, hé. Je kan hem wel mooi met knutselen een keer, hé. Plakken op een papiertje. Zullen we dat bewaren? Ekeltjes en heel veel twambij, maar de helft is samen in een opheid van de twambijen. Hoe kan dat dan? We hebben die twambijen bedaren, Ildo. Hukje van Hildo, hè? In een prutte. Ja, we hebben heel volle, ja. Maar we gaan nog een peer bewaren en zaken ik ze vanmiddag een cake, meidje. En daar doen we de rest op. Oeh, lekker. Boerencake. Weet alles maar in. Bewaren we dat mooi. Ik kan daar wel een keer met knutselen. Zo. We gaan eerst even eten. Maak een boekje. Ja, doe maar eens het boekje. Ik ken toch filmpjes. Dat mag hè? Dan mocht ik een filmpje. Was toe worst? Gekbekje. Zo een pippiesje? Ja. Eerder zo'n pipje. Maar wat ik vertel is hoor. Ik zou van een beetje boeten om de serre skuren en plamuren en verven. Maar het is heel wat begonnen terrein. Dus dat is wel jammer. Dus hier in het zaken ik bedacht, dan geven we maar een cake, meidje. Nou, echt wel leuk. Het is ook nog vakantie, dus we kennen nog wel even wat leuks van mij de ben. En boetenbordje wordt dus nou even net. Dus ik zal even eten. Jelk helt visje op. En dan ga ik aan te jaren met zaken. Boerencake, meidje. Lekker, lekker. Maar... Makreel, kibbeling en van mem zo'n lekker... een smulbakje. Lekker. Nou, Waarom niet op een smulbakje? daar zit van alles in. Lekker smullen. Lekker smullen. Maar ik zal even zitten. Dit wie hut. Dan breng ik Hildo op bed en dan geven we cake bakken, hè? Dat kibbie. Lekker boerencake. Lekker eten. Ja, je nek. Je bek. Nou, en het nieuwe tonkenboekje is binnen. En welke vestjes staan erin? Bootje varen. Daar hebben we dus een clipje bij maken les. En... even zien wat er is. Hier, wetter, spetter, spetter. Okay. Hier op deze kant, op deze zijde vind je dus het vestje. Bootje varen, ja. Hoe gaat die? Is die nog? Bootje varen, bootje varen, bootje varen op de zee. Hudde wien en hele wegen, wij binnen net bang, oh nee. Dan was het even vol. De angels in het wetter, Visken vangen bij de roes. Mij een bootsmol vol, mij visken varen weer om naar huis. En als de piraten komen, dan verstopje wij ons buurt. Wij houden ze in de gaten, na je lekker uit sliep uit. Bootje varen, bootje varen, bootje varen op de zee. Hudde wien en hele wereld, wij binnen net bang, oh nee. Dat is het versje en dat is echt nog een verhaaltje hoor, bootje varen zaken.
Zullen we die nog even lezen? Ja. Lees ik me die nog even voor. Hè, het is weer droeg, zei Cornelia. Ik ging je de was doen. Tonke en Ronke gingen naar mij. Cornelia hing het handdoek onder de line. Daarna zet ze de waskoer onder de line. Ze leidt het knieperbakje in de koer. Cornelia gaat weer in de huis. Tonke zucht naar de waskoer en zei: Hey Ronke, zullen we het bootje varen? Ja, laat het Ronke. En hij springt in de waskoer. Wacht, zei Tonke, de boot moet in het water. Naast bij hem is een grote waterplas. Together loeken ze de boot in het water. Nu moeten ze nog een zeil hebben. Ronke draaft hut naar de lineta en springt omheen. Hap! Hij loopt een witte handdoek van de lien. Tomke hing het zeil oor de toeker. En nou maar varen. Varen, varen, bootje varen, zongen ze. Hoi, Janne Jong komt achterom. Maar ik meid wat? De boot is vol, roept skipper Tonke. Wacht maar, laat Janne Jong. Ze loopt haar hierbaan oor niet erg. Ik ben een piraat. De piraat draaft naar de boot aan en zucht oor de ronen. Ha, roept ze. Ik zucht een skat. De piraat pakt het bakje met kniepers en rent heel hard voort. Help, roept skipper Tonke. Help, roept matroos Ronke. Wat is je te redden? Cornelia komt er door. De piraat had uw skat pakt, roept Tonke. O, de dikke boef, zei Cornelia tegen Janne. Kom piraat, mij naar de keuken. Maar de piraat komt weer om. En wat zit er dan in het schatkistje? Geen kniepers, maar van alle jaar een pakje receiptjes. Gelukkig. Toch nog goed, Kam. Nog een keer. Hoor ik je nog een keer. Ja jongens, wat is wel leuk. Je hebt dit boekje toevallig thuis hebben ergens zien komen. Er zit een QR-code op. En als die QR-code scant, dan komt bij Chits haar vestjes. En dan staan al uw videoclips en vestjes. En onder andere dus ook de 2 naaien van Tomke. Dus dat is hartstikke leuk. Check maar even. Ik zal het famke bijbrengen. En dan aas mijn zaak even inspireren van een boerencake. Wij gaan dit smaatje zaken, hè? De boerencake. Nou, maar ik zal alles er wel uithalen, uit het wasje. Oké, ik ben benieuwd wat En er die is. gaat opraden, want Ildo weer een beetje jaloers. En dat snappen wij wel een beetje. Die gaat opraden dat Ildo de bijkers erop door mij, hè? Dus. Bijkers zetten we aan de kant. En wat hier nu? Een beetje te min. Ja. Een beetje te min aan. Maar gelukkig gaan we hintjes. En die gaan genoeg aan. Dus hij heeft ze nog een paar aan op hij voor u, hè? Ja, Oké, hebben we alles. Hebben we boeterzaken. Benodigdheden. 1 pak bakmix voor boerencake. Ja. 200 gram roomboter of margarine. Ja, kijk. 4 eieren, glas, Die hak. en alles op Haak haast. kamer. Kamer. Kamertemperatuur. Ik heb alles op kamertemperatuur. Dat betekent net uit de koel. Dan zijn hier de boter erover van de morgen uithalen. Dus dat is ook mooi. Een kakkenvorm. Cakevorm. CA 28 centimeter. Circa 28 centimeter. Nou, dat klopt wel ongeveer, denk ik toch? Wat wij hem zeggen. Die komt even meer. Hoe lang is hij? 30. Dat is te lang. Circa, ongeveer betekent dat. Ongeveer 28. Dan kennen we het toch? Ja. Dan zie je even een keer. Oké. Vet de cake van. Oh, mag ik dat dan? Ja, dan doe ik het er wat in en dan maak je het zo lekker uit te smaken. Is dat een goed idee? Dat mag dus wel zijn. Mag ik veel lezen? Jawel. Een beetje in wedden. Klopt met de mixer de boter zacht en smeuig. Ja. En de onderkant echt. Ja, alle hoekjes, gatjes. Ik denk dat ik wel klaar ben. Denk ik. Oh shit, daar kom eens aan, hoor. Bist u de man van Haaien? Maaikes. Dankjewel. Deze moesten we nog mixen, hè? Gaan we maar net doen. Bist u dat mixen? Ja. Alles zit er omheen. Ja, dat denk ik. Alles? Ja. Jee. Oh, dat wacht. Dat is Slaat toch ooit weer op. eeuwig. Skill of the dog wat er net in, hè? Ja, goed zo. Heel goed. Was dat hier nog? Zo, jongen.
Lijkt wel een heksensapje. Nou, de laatste nog. Nee, nee. Hatsé. Maar ik wil eerst een doekje. Ik oppakt. Oh, laagste stand. Tot een glad beslag. En een boel hebben. Dat is wel lekker. Weet je wie de kantjes nog zijn? Ja, daar mag wat aaien. Hier komt geen aai. Ja, hola. Maar ik zet nog een klapje. Oeh, daar kan ik zo opeten. Krozen. En proeven. Dat is vet lekker. Trouwens. Oh, dat is echt fijn. Oeh, dat is echt fijn. Schep het er maar in. Goed zo, hè? Dikke kladden. En wat erin beloopt maak ik op, weet je toch? Nou, hij is zoveel mogelijk erin. Want Ja. dat is maar een heel iets cakeje. Pats. Pats. Zo, dan was ze maar zo helemaal plat, meidje. Oké. Ja. Toppie. En dit? Dat is wel prima. Oh, lekker. Dit wordt dan. En nou, hoe lang gaat er nou in de oven? Check 60 tot 20 minuten, hè? Ja. Oké. Nou, hij zit erin. Ik ben heel benieuwd dat er lekker wordt. Maar de beslag smaakt sowieso wel, hè? Ja. Nou, en dan maar Hildo hem dus aan als de kleren is nog even versieren met de bijkers. Ik zal het hier even oprijden. Zaken voor even een slagje door het warp voor fietsen zijn. Zeg maar dat ik nog wat oorspronkjes. Wat dan, Hildo? Zeg maar nog dit. Oh ja, dan zetten we dan. Maar wel. Ja, Dat zeg ik wel eerst. ja, versiering voor op de cake. Ja, zaken zo even door het warp fietsen. Die wil even, nou misschien dat er een vriendje in komt of wat ik maar even een keertje. Dat was wat. Het is wordt vies waar, zo niet aan jas komen. Ja. Daar gaat er. Nou, schat. Ha. Dat is zo mooi, hè? Dat ze zelf wel zo goed redden. Ik wil wat spannend altijd, maar ik wil wel heel mooi. Ja, het is een hallo Joom, dus ik kan hem altijd bellen en ik kan zien wat er is. Zet GPS-trekker op, dus dat vind ik wel een fijn gevoel. Ik slijm de stofzoer doorheen en Helje in een doekje. Even in de poetsmodus. En als Ildo aan wekker is, geven we nog even de cake versieren. Want zo. De cake is klaar. En dit is hagel. Ja, je zaken nog voor die opzacht. En dit is zo. En ik kan nog hunning. Ik is toch een beetje als linbroeken misschien toch net. Ja. Oh. Dat is mijn brood wel lekker. Lekker. Lekker, hè? Mijn zusje ophaal. Nou, welke wil ik het heel leuk. En tussen. Spikkels? Ja. En maak er dan eerst een beetje hunning op. Ja. Dan blijft het een beetje plakken, hè? Zo. Is het klaar? Ja. Mag je maar iets verzaken? Ja. Is slim op. Ja, dus kies toe even op. Kies toe zelf op. Ja. Zo. Zit er nog op, hè? Ja. Zullen we een beetje draaien, Helje? Of net? Nee. Oh. 1, 2. Wauw. Wat is een mooi worden, man. Oh. Nou, dan zet maar de oren op het oor. Of kunnen we misschien morgen nog wel een hakken, hè? Ja. Moest je hem lekker op in? Zo erg. En, goed kut? Bij zo'n sissen. Vond je het nou leuker? Dag. Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en via het net het chill te downloaden voor je tablet als telefoon. On het night zit nog. Heel leuk.